Leuk dat je er bent, Willy. Je hebt een imago, jeugd tegenwoordig, weet je. Maar je hebt een nummer meegenomen. Ja. Denken heel veel mensen, huh? Ja? Willy, denk ik. Ja, het nummer is Nothing Compares to You van Sinead O'Connor. Ja. Ja, gek. Een nummer dat jou dierbaar is en misschien wel wat jou betreft wat hoger in de lijst. Ja, veel hoger. Ongeveer op nummer 1. Ik had... dit nummer was een hit. Toen woonde ik nog met mijn moeder. Mijn moeder was een drugsverslaafde, dus die was soort van... we zijn van Amsterdam-Oost naar Amsterdam-Noord verhuisd, want Oost was echt te lijp. Dus dat is zoiets van, we gaan naar Amsterdam-Noord. Dan kan ik misschien iets minder een junk zijn en meer een moeder. Maar dat ging eigenlijk ook... dit was... wanneer is het nummer uitgekomen? Ik ben geboren in 1982. Dus ik denk dat het... 9 was. Ja, zoiets, ja. En dus mijn moeder... Dus we zijn dus verhuisd naar Amsterdam-Noord. Maar ze zit toch te veel vast in het junkerleven. En ze bleef steeds vaker weg en ik was steeds vaker alleen thuis. En dit was een hit. En ik verstond er niks van. Maar ik begreep het wel. Ik voelde dit gewoon soort van heel erg... Het raakte me gewoon. Want jij zat thuis? Thuis, ja. Met mijn professor Decibel... installatie. Ja. Het was van My First Sony of zo. En dan kon je gewoon met een microfoontje... Je was een beetje met muziek bezig? Ik was sowieso met muziek bezig, ja zeker. En ik begreep er niks van. Ik had geen idee waar ze het nou over had. Ik hoorde wel dat ze een soort van iets met een dokter en zo. En ze was naar de ik dacht misschien is ze wel ziek of zo. Ik begreep het niet, maar ik voelde wel die pijn heel erg. Dus het brengt me altijd helemaal terug naar die tijd. En ik heb een paar jaar geleden... want het is natuurlijk geschreven door Prince, hè? Dat wist ik toen allemaal niet. En een paar jaar geleden hoorde ik deze versie weer. En toen kreeg ik helemaal zo bad vibes. Toen dacht ik van, om dit een beetje zo op te lossen... heb ik het nummer toen ook aan mijn kinderen laten horen. Zodat zij er wel een leuk gevoel bij hebben. En dan hebben ze dat voor mij een beetje geswitcht. Maar die zijn heel jong, dus dit verhaal vertel je hen nee, nog zeker niet. Of dan niet. begrijpen ze natuurlijk ze zijn 4 en 6, ja. Maar jij was, jij was iets ouder. Hallo, willen jullie je polsen doorsnijden, lieve kindjes? Zal ik jullie vertellen over oma? Maar jij was maar iets ouder. En jij keek ook naar deze clips. Ja, mijn moeder die, was natuurlijk iets meer bezig met drugs gebruiken dan kinderen opvoeden. En ze had op een gegeven moment merkte ze van... als ik die jongen gewoon voor de tv zet, MTV... dan is hij gewoon stil en dan blijft hij gewoon kijken. Dus ik vond alles... Dus hoe vaak heb je haar hoofd gezien? Want de clip is de hele tijd haar hoofd natuurlijk. De clip is de hele tijd haar hoofd. Maar er was natuurlijk veel meer muziek. Dus als je twee keer per dag tegenkwam, dan was je al blij, toch? Als er iets... Dus daarom stond ik ook te wachten met het Professor Decibel microfoontje zo bij de tv. Om het op te nemen, om het later weer te kunnen luisteren. En uiteindelijk kan je het als 9 of 10-jarige bijna meezingen? Fonetisch? Fonetisch wel, ja. Ja, zeker. Maar je zegt van, ik krijg bad vibes. Maar je neemt het wel mee naar het café, want het is je ook dierbaar dan. Ja, zeker. Het is wel een mooi nummer. En achteraf kom je er dan achter dat het geschreven is door Prince. En ik ben een groot fan van Prince. Maar wat mij vooral pakt aan het idee van dit nummer bij mij... is dat ik gewoon... Ik begreep het niet. Weet je wel? Maar ik miste mijn moeder. Nothing compares to you. Dus het komt dus wel over, maar je hebt dus niet per se de taal nodig. Ja. En ze moet huilen in het nummer. Ja, ik weet niet of ik toen ook heb gehuild. Ik denk het niet, want ik ben een hele stoere man. Ja. Maar het mag wel, hoor. Laten we even naar die traan kijken dan. Ja, man. Ja, dank voor je bijzondere verhaal. Yes, thank you. Super, fijn dat je het aan ons hebt verteld. Willy Wartaal, dames en heren.